Cannes vormt 2 weken lang het glamoureuze decor van films, sterren, media en fans. Met de mooiste jurken, dure auto's en jachten. In een sfeer van zon, zee en palmen. Vele ogen zijn gericht op de beroemdste rode loper ter wereld. Voor een Nederlandse actrice, en Hadewig Minnes is geboren en getogen in Maastricht, is het uniek om in 3 jaar tijd 2 keer in een competitiefilm met het hoofdprogramma van het belangrijkste filmfestival ter wereld te verschijnen, hier in Cannes. 3 jaar geleden ging ze de rode loper op vanwege de hoofdrol in de film Borgman, een Nederlandse film. En nu speelt ze een belangrijke bijrol in de Duitse film Toni Erdmann. Ik kan me herinneren, 3 jaar geleden, dus toen was je hier met de film Borgman. En toen vertelde je me van, ja, dat is natuurlijk allemaal geweldig. Maar ja, eigenlijk ben ik eigenlijk nog veel meer bezig met mijn muziekcarrière. Ja. En ja, daar hebben we zeker de laatste tijd ook heel veel bewijzen van gezien dat je daar heftig mee bezig bent. Maar wat wil je nou eigenlijk? En zingen en wat acteren? wil je nou toch eigenlijk? Ja. Acteren en wanneer en wat? Nou, het is grappig hoe dat gaat in het leven. Hè? Dat je dan denkt, ik wil meer zelf maken. En ik ben dus meer voor de muziek gegaan. En dan laat je dus eigenlijk los. En dan komen al die projecten waar je altijd van droomde, komen dan opeens op je pad. Dat is natuurlijk ook grappig hoe dat dan werkt. Dat is eigenlijk wat er is gebeurd. Dus ik heb nooit willen stoppen met acteren. Maar ik wilde gewoon veel meer dingen zelf maken. Omdat als actrice dan ben je natuurlijk meer uitvoerder dan dat je zelf heel erg dingen maakt. Ik denk niet het verhaal. Nee. En nu met mijn 2 eigen albums, dat je het helemaal zelf schrijft en helemaal zelf doet. En ik merk als ik dan sta op te treden met mijn eigen muziek en mensen zingen teksten mee, dan denk ik, als ik nu zou doodschijn, want het zou niet erg zijn, snap je? Ik bedoel, dat je, of dood zijn, je snapt wat ik bedoel. Neergezet. Je hebt iets achtergelaten en dat kunnen ze nooit meer van me afpakken, snap je? En dat is iets, daar ben ik zo blij om dat ik dat gedaan heb. En dus nu inmiddels, dus eerst was het zwaartepunt veel meer op de muziek en iets minder acteren. En nu is het een beetje 50-50 denk ik. Want er zulke gave projecten op mijn pad komen. Zoals Toni Erdmann en projecten die ik nu ga doen. En ik merk dat het elkaar heel erg inspireert. Dus als je alleen maar acteert, dan word je soms een beetje stijf of een soort, kom je in een soort groef terecht. En dat gebeurt nu niet. En ik vind het heel lekker om met mijn eigen muziek dan helemaal zelf alles in de handen te hebben en die verantwoordelijkheid te dragen. En als actrice, als ik dan aan het filmen ben, dat je dan heerlijk gewoon opgehaald wordt. En lekker in de stoel gezet en dan even in de make-up en je goed voorbereiden, maar dat je dan, dat ik niet de hele tijd die verantwoordelijkheid heb. Want mijn eigen muziek, wat het hoogst haalbare altijd was, ik merk ook dat het ook heel zwaar is, omdat je de hele tijd die verantwoordelijkheid voor alles, hè. Want ik besliste alles en dat is heel gaaf. Maar ook wel heel zwaar. Dus ik merk, en dan, om dan af en toe gewoon in dienst te staan, dat ik merk dat ik heel blij word van die combinatie. Dat je even iets meer kunt ontspannen. En, ja, en je zingt, je acteert, maar je hebt ook nog kinderen. Ja. Je moet ook nog even tussendoor. Ja, zeker. Ja. Maar dat gaat eigenlijk heel goed. En mijn man en ik hebben tot nu toe het geluk gehad, even afkloppen, dat we een beetje om en om konden werken. Hij is nu heel druk op tournee en ik was iets rustiger. Ik had natuurlijk wel dat 4 en 5 mei concert, maar dat is ook niet, dat repeteer je heel veel voor jezelf. En dan heb je maar een paar repetities. En een aantal hele gave optredens gedaan, maar het kost niet heel veel tijd. Dus ik was heel veel met de kinderen afgelopen tijd. En vanaf half juni is hij klaar met spelen en dan ga ik weer draaien. Dus dat is wel geweldig, dat we elkaar echt precies bijna op de dag af kunnen afwisselen. En we zien elkaar ook nog wel hoor, want nu klinkt het net alsof we elkaar nooit zien. Maar ja, want ik wil wel echt moeder zijn. Ik wil niet kinderen hebben en vervolgens maar een nanny in huis zetten en los gewoon wat FaceTime. Nee, en ik zeg nu ook veel vaker nee, omdat ik echt dingen wil doen die alleen maar echt heel erg de moeite waard zijn. Nou, je moet ook geld verdienen natuurlijk en ik vind het werk ook heel leuk. Ik zou nooit een moeder kunnen zijn die alleen maar thuis is met de kinderen. Dus ik vind die combinatie heel fijn. Maar ik denk dat ik wel meer dingen afzeg dan als ik geen kinderen had. En in de film hou je wel van een party en een drankje hier en een snuifje daar en olé olé. Moest je nog even schakelen? Ja, nou ik ga echt, wat grappig is dat ik dus gisteren sinds lange tijd, ik heb denk ik tot 3 uur gedanst of zo, of half 4 misschien zelfs wel. Nou dat is voor mij echt, ik belde ook mijn man vanmorgen, ik denk hoe lang is dat geleden? En ik vind dansen zo ontzettend leuk en ik doe dat veel te weinig, maar daarom heb ik vond het zo leuk om gisteren, en
Ja, dat is dan zo'n avond dat iedereen Ja. vol liefde is. Weet je? Dat Ja. je alleen maar kan denken, oh, dansen heerlijk. Maar dat inderdaad uitgaan, dat doe Ja. ik dus eigenlijk nooit meer. Het is meer, ja, ik ben echt een soort, ja, echt een huisvrouw. Hè? En gewoon dan koken thuis, opruimen. En dan, Ja. en Dansen in de dat keuken. vriendinnen komen dan thuis eten. Ja. En dat is een beetje wat er gebeurt. Dus Ja. dat uitgaan in die film, dat was inderdaad best wel een ver van mijn bedshow inmiddels. Ja.